50 en na. Oh, Ginetje, mijn machine slaagt de bal. Wat krijg je nou? Pas nou op. Ga het. Het letje. Ginette, dat machine, dat luistert niet meer, jongen. Zit dan Rustig. Zo, ja, en naar hier. Ja, geef hem terug. Kind toch. Je moet hem eens resetten. Wat moet ik doen? Resetten. Maar verzetten? Nee, resetten. Dat doen we software terug gefeedbackt is op uw harde schijf. Het zou kunnen dat u kiel ook even een overlokking heeft gerecycled met uw trashbin. Zet dat even op een pdf, steek dat via USB-stickje door van achter is in uw machine. Dan kun je terug de baan op, dat weet je ook. Ginette, zit je nou nog altijd met die computercursus bezig? Ja, ik zit nu zelfs op Facebook. Op welke boek? Nee, Facebook. Ik heb u een vriendschapsverzoek verstuurd. Oh, dat is vriendelijk, hè, Ginetje. Maar ja, het is na weekend, hè. De maandag zal dat wel in mijn brievenbus vallen. En wat moet ik er dan mee doen? Bevestigen of negeren? Allee, jong, zo officieel. Je weet net toch al jaren dat ik aan vriendin ben. Juist daarom. Zeg, en hoeveel vrienden heb je zoal? 894. Amai, gaat daar koffie mee drinken. Ja, maar ik ken er maar 16 van ze. Ik accepteer iedereen. Ja, ik ben zelfs vriendin met Maggie de Blok. Amai, dat moet een heel dikke boek zijn dan. Daar zit de maskers. Zeg, Olle zit toch ook weer van de partage in het Oh, dat gaat netje. Hoe is het masker? Hoogsweg stil. Ik ben juist bekend verkracht hier in het park. Verkracht? Oh, er zijn toch mensen die chance hebben, hè? Door wie? Door wie? Dat moet iemand zijn die een antiek doet. Dat kan niet anders. Ella, ik heb mijn kar in 50 gezet en ik heb hem los of vaar gereden. Oh, mannekes. Sorry dat ik te laat ben. Het is niks, Georgette. Ik zei hier ook nog maar juist. Ja, dat komt door de gust zijn nieuw hobby. Ah, en dat is? Opzoekingswerk. Oh, en wat zoekt hem dan zoal? Zijn een bril, zijn een telefoon, zijn tanden. Ik kan niet meer leven met die gast. Ik heb zijn batterij platgezet en ik ben alleen naar hier gereden. Allee, maar kom, vertel eens iets nieuws. Oh. Jo, Ginetje was juist aan het vertellen over een boek dat ze aan het lezen is. Nee, dat is geen boek. Dat is een site. Site? Is dat een Marokkaan? Nee. Op de internet, Facebook. Ja, ik ken dat ze, hè. Ja, dat is zo'n poëziealbumetje, maar dan online. Voilà. Ja, een vriendin van mij heeft dat ook. Ja, en die heeft een prikbord. Een prikbord? Allee, dat kan het toch niet goed zijn voor een scherm? Nee, dat moeten mensen porren. Ja, je kunt mensen porren. Ja, en die moeten dan terugporren, hè. Zeg, stond er dan niet helemaal vol blauwe plekken? Mannekes, Kelter kent er niks van, hè? Nee, Ginetje, ik zou dat garen zo willen houden. En zeg, met al die zo computerdinges. In mijn tijd, hè, wat deed je dat gewoon met pen en papier? Oh, pen en papier. Wat een luxe. Wij hadden alleen maar een stukje houtskool op de muur. Op de muur? Dan hadden chance. Wij hadden zo'n grote gevelnissen. Wij woonden maar in een radio. Als ik in onze gevel was, maar de meter 64. Een gevel? Hadden jullie een gevel? Amai, wij hadden alleen een voordeur. Een voordeur? Dat noem ik chic. Wij hadden alleen maar een blaffetuur. Oh, een blaffetuur. Oh, dat woonde in een villa. Wij hadden alleen nog maar een sleutelgat. Een sleutelgat? Gaat tenminste nog iets om op slot te doen. Wij hadden alleen maar een gang. Nee. Wij hadden alleen maar zo'n gang en een blote plancher. Dat was. Een plancher? Een plancher? Amai, wij hadden geen plancher. We hadden zelfs geen vloer. Oh. Als je bij ons naar de zolder ging, dan viel je gewoon in de kelder. Oei. Een kelder van een luxe. Het enige dat wij hadden om in te wonen was de gang. Wat toch de gang? Ja. Een gang? De gang, dat was maar een Wij gang. waren thuis met 30, hè. Wij waren met 30 en wij hadden alleen maar één hoek. Oh, en wij waren thuis met 40, hè. En wij woonden mee allemaal in een kartonnen doos. Een kartonnen doos, dat noem ik een kasteel. Wij waren thuis met 50.
En we sliepen allemaal in een opgerold parochieblad. Een parochieblad, waar dat ik woonde, daar kwam het parochieblad zelfs niet. Ik zou niet weten wanneer dat ik dat nog had moeten lezen. Hè. 14 uur per dag waren, hè, en 2 frank per uur. 2 frank per uur, dat is een schoon prijs. Waar 16 euro waren, en 2 frank per dag. Waar 24 op 24. En wij moesten nog bijleggen om te mogen werken. Oh, dat is allemaal zo. Was toch misschien? Maar toch was het een schone tijd. Ja, hè. ja. Dat is echt. Een mens had niks nodig. Hè. Oh nee, maar wat was ook niks, hè? Geen gsm, geen YouTube, wat was zelfs geen televisie. Gewoon gezellig bij de aard en zingen, hè. Heel de avond zingen. Ja, maar Ginetje geeft naartoe. Je zou toch ook niet meer zonder kunnen, hè? Zonder wat? Zonder afvuurtonnetjes op de tv. Goh, tegen wie zegt het? Familie. Familie. De hechte band van een familie is puur maar broos en erkous Familie, thuis is waar je heen wil, waar je echt jezelf kan zijn. Ben je bang, wil je dromen, je bent thuis. Waar je altijd iemand open in de ogen kijkt. Het geluk kan je vinden bij je thuis. Neighbors, everybody needs good neighbors with a little understanding. You can find a perfect place. Neighbors should be there for one another. That's when good neighbors become good friends. Zeg eens ah, zeg eens ah. Ik heb bukkels op mijn armen, vreemde krampen in mijn darmen en een kriebel in mijn keel. Zeg eens ah, zeg eens ah. Ik heb vlekken voor mijn ogen, zetelkloven van het slopen. En ik plaats de laatste tijd wel heel erg veel. Is er soms iets met meneer, zijn het schild of andere klieren? Zeg eens ah, zeg eens ah, zeg eens ah. Zeg eens ah. Making your way in the world today takes everything you've got. Taking a break from all your sorrow sure would help a lot. Wouldn't you like to get away? Sometimes you've got